Baby Omni Breeze laten zien. Zoals de naam al zegt is de Breeze een luchtige versie van de Omni. De Omni is een drager die je in 4 posities kan gebruiken. Met het gezicht naar je toe, op je heup en op je rug en met het gezicht van je af. Vandaar ook de naam Omni. De Breeze is dus van een soort mesh stof, 100% polyester. En ze zeggen zelf, geloof ik, dat die stof 50% meer verkoelend of luchtdoorlatend is dan een normale stof. En 90% van deze drager is van die stof gemaakt. Ik zal proberen om dit te laten zien dat je er doorheen kan kijken. Ik weet niet of dat echt gaat lukken. Ja, zo'n beetje in het midden kan je het wel een beetje zien. Ja, wat zal ik over deze draagzak zeggen? Hij heeft een heupband die ergonomisch gevormd is. Dus een beetje zo'n ronding aan de onderkant heeft. En hij heeft zo'n lumbar support aan de achterkant. Wat op je onderrug komt. En die je dan aan beide kanten kan strak trekken. Zodat hij midden op je rug blijft zitten. Wat mega comfortabel is. Maar wel vrij bepalend voor de maat. Dus als je heel smal bent, moet hij echt op het allersmalste staan. Deze drager past ook wel voor plus size dragende ouders. En de schouderbanden zijn gevuld. En overal zitten ook reflecterende details. Dit is ook reflecterend op beide kanten. Dit tasje kan je eraf halen. Kan je ook op de meeste andere Ergo Baby draagzakken gebruiken. Hier zitten nog zakjes voor een snack, een sleutel. Wat je ook maar allemaal mee wil nemen als je draagt. Deze verstelmogelijkheid is voor het forward facing. Maak je hem smaller. Als je naar jezelf toe wil dragen, maak je hem weer breder. Met zo'n schuifje. De verstelmogelijkheid voor de grootte van je kind is een vrij duidelijk systeem met kleurtjes. Op het etiket staat ook nog eens aangegeven vanaf welke maat welke kleur ongeveer past. En ze zeggen, geloof ik, dat deze draagzak vanaf 50 centimeter ongeveer past. 3,2 kilo. Hebben ze als minstens 3,2 kilo hebben ze als gewichtsgrens aangegeven. Tot 20 kilo maximaal. En voor een kleine baby zet je hem dus echt op de smalste maat. En daardoor ontstaat een heel klein bundeltje waar je kindje mooi in kan zitten. Je wil wel altijd zorgen dat je van knie tot knie ondersteunt. Dus onafhankelijk van de maat van je kind zou ik natuurlijk ten eerste uitgaan van het etiket. Maar daarna als je kind erin zit en je denkt nee, hij had wel breder gekund. Dan zet je hem daarna op de bredere stand. Want het hangt vooral ook af van de verhoudingen van je baby. En sommige baby's hebben nou eenmaal hele lange benen. De schouderbanden kan je zowel parallel als gekruist dragen door de gesps open te maken. Dit zijn wel van die 3-punts gespen. Is soms een beetje vervelend als je ze los moet maken. Dus je moet ze hier aandrukken en ook op dit kleine puntje. En dan pas gaan ze los. Dat is super voor de veiligheid. Want je kan niet hem zomaar openmaken. Maar als je eruit wil, moet je wel weten hoe dat werkt. Anders krijg je ze niet open. De knoopjes op de schouderbanden zijn voor het verstellen van dit neksteuntje. En bij een kleine baby zet je die naar binnen toe. Zodat de drager meer steun naar de binnenkant geeft. En daar iets krapper wordt. En dan zet je hem buitenom. Gewoon aan die gesp nog vast. En nou kan je hier ook goed de capuchon zien. Nou ja, het is niet echt een capuchon. Het is een zonnekapje. Die ook heel compact opgeruimd wordt. Ik zou wel altijd adviseren om maar één kant vast te maken. Dus afhankelijk van hoe je kind ligt te slapen, maak je maar één kant vast. Je kan ook proberen om hem zo schuin vast te maken. Je wil vooral dat de ademwegen vrij zijn en dat je nog zicht hebt op de neus en mond van je kind. Daarom zou ik niet zeggen dat je allebei dicht moet maken, want dan maak je het wel een soort broeikastje. En als je dit niet nodig hebt, kan je het weer verstoppen. Voor een grotere baby klap je deze naar buiten. En dan hangt het er vanaf of je kindje wakker is of slaapt. Want als het slaapt wil je soms nog wel dat je het extra omhoog doet. Of als je kind veel groter is misschien. En anders zet je hem gewoon op de laagste stand.
Vooral als je kind op een gegeven moment de armen eruit wil, is die lagere stand ook de goede keus. Je kan dit bandje aan de achterkant aanpassen qua hoogte. En het handigste is dat om het de eerste keer door een ander te laten doen. Want die kan hem mooi aanpassen als je je kind er al in hebt. Zodat hij op een fijne hoogte voor jezelf komt. Want als je die heupband vast hebt, als je die heupband vastmaakt, wou ik ook nog even vertellen dat je wel echt door dit veiligheidselastiekje heen moet. Hier zit zo'n elastiekje aan de heupband. Daar moet een gesp doorheen. En de rest van het materiaal. Dus ook dit staartje. En dan kan je de gesp sluiten. En hem strak trekken. En je kan aan beide kanten strak trekken. Als je hem draait, zodat je op je rug dat gedeelte hebt. Dan pak je gewoon twee kanten. En je maakt er een soort dansje van. Daardoor zit hij mooi in het midden. Wat ik vaak zie is dat de heupband vrij laag gedragen wordt. Maar afhankelijk van de grootte van je kind wil je hem toch best wel hoog hebben. En nou zie je al dat het zo'n mooi buideltje is geworden voor mijn baby. Die zal ik er even inzetten. Om te laten zien hoe dat zit met die gesp. Want als die gesp op de hoogste stand staat, dan zie ik vaak dit gebeuren. Dat hij zo in de nek hangt. En als de heupband dan ook nog zo laag zit, dan hangt echt het gewicht van het kind ook aan deze gesp. En dat is een heel vervelend drukpunt. Dus ook voor jezelf niet echt fijn. Wat je wil doen is de drager hoger positioneren. Heupband goed strak aantrekken dat die vlak zit op je lichaam. Je baby mooi in de drager met de knietjes hoger dan de billen. De handjes dicht bij het gezicht als het een kleine baby is. En nou breng ik de losse stof eerst naar achter. Zodat die mooi aansluit bij mijn schouders. En dan naar voren. Ook hier. En nou zie je al dat hij iets lager is gekomen. En eigenlijk wil ik hem nog wel lager op mijn lichaam hebben. Dus daar kom ik nu niet meer bij om hem te verstellen. Dan is het handig dat je iemand anders hebt die dat even voor je kan doen. Of ik onthoud dat hij iets lager moet. Maak hem losser. Hou mijn kind vast. En zet hem gewoon een stukje lager. Aan beide kanten. Het liefst wel evenveel natuurlijk. Als je kind er nog niet in zit, kan je de drager, schouderbanden ook allebei even naast elkaar houden om te zien dat het echt even ver is. Maar omdat er hier een knoopje zit, kan je het wel vrij goed inschatten. En als ik hem nu weer zo strak trek, zie je dat hij een stuk lager op mijn rug zit. Ik kan hem zelfs nog iets strakker trekken, waardoor de schouderbanden meer naar elkaar toe bewegen. En dit doet gewoon heel veel voor het comfort, voor jezelf. Je kan de schouderbanden ook gekruist dragen als je op je buik draagt. Dus dat is ook zeker een optie, als je dat fijner vindt. Wat ik nog over deze draagzak wou zeggen is vooral dat je er ook mee op je heup kan dragen en op je rug. Dus uiteindelijk als je kind wat ouder is, vanaf 6 maanden geloof ik dat ze zeggen, je kind moet wel echt goede romp en hoofdcontrole hebben om naar je heup te gaan en daarna naar je rug. Als je je kind met het gezicht naar voren wil dragen, wat op die smallere stand is, met het schuifje, zou ik zeggen zeker niet te lang. Ergo Baby zelf zegt ook al geloof ik maximaal 10 tot 20 minuten. Een korte sessie, niet op een plek waar ze mega overprikkeld worden. Dat merk je meestal niet meteen, maar dan 's avonds of de volgende dag heb je ineens een kind dat heel veel huilt, omdat het al die prikkels moet verwerken. En je kan ook overwegen om dan gewoon op je heup te gaan dragen of op je rug. Want op een gegeven moment wil je kind zeker meer zien. Of wordt het gewoon te zwaar voor jezelf. Dus dan is rugdragen een super optie. Als je met het gezicht van je af wilt dragen, nooit doen wanneer je kind slaapt. Dus zodra je kind slaapt, moet je je baby er toch weer uithalen. Omdraaien met het gezicht naar je toe. Lekker in de draagzak laten slapen. Alle draagzakken van Ergo Baby hebben zo'n certificering van het Hip Dysplasia Institute. En ze proberen er echt voor te zorgen dat de heupjes goed ondersteund worden. Dus als je je kind erin draagt, opletten dat je de maat aanpast. Zodat de stof van knie tot knie ondersteunt. En het mag wel iets afstand hebben tot de knieholte.
Zeker wanneer je kind veel groter is het ook minder belangrijk. Dus als je je peuter nog wil dragen tot 20 kilo, kan je deze draagzak gebruiken. En ook als je die dan niet meer helemaal tot aan de knieholte ondersteunt, is het nog steeds een goede optie. Maar bij mini-baby's moet je hem nooit op de grootste stand hebben. En dat die beentjes helemaal overspreid worden. Dus wel een beetje aanpassen aan je kind natuurlijk. In gebruik, super makkelijk. Tuurlijk moet je wel even weten welke standjes en dingen. Dus je moet het wel een keer doornemen en een paar keer de filmpjes kijken of het boekje bekijken. Maar op het etiket staat ook vrij duidelijk hoe alles werkt, welke standen je hebt en voor de maat. Dus dat is wel super simpel. Oh ja, wat ik nog wilde zeggen, je kan zeker ook voeden in een draagzak. Het belangrijkste om te weten is dat je daarna altijd je kind weer rechtop en hoger moet positioneren. De basics van voeden in een draagzak zijn vooral dat je meestal de banden net iets losser maakt, de drager iets naar beneden doet en dan je kind laat drinken. Als je flesvoeding geeft, kan dat ook in de draagzak. Daarvoor moet die meestal niet veel losser. Je kan wel iets naar beneden positioneren, zodat je beter ook oogcontact kan maken met je kind. Na het voeden, drager weer omhoog en opnieuw strak trekken. Het belangrijkste is dat je altijd zicht hebt op de ademwegen. Dat je kind volledig ondersteund is. Op het moment dat je borstvoeding geeft in een draagzak, moet ze ook los kunnen laten wanneer ze klaar zijn. Dus je wil hem niet tijdens het voeden heel strak hebben. Ze moeten dan wel de ruimte hebben om hun hoofd achteruit te doen. Zodat ze kunnen aangeven dat ze klaar zijn met drinken. Als je nog vragen hebt, zet ze in de comments en ik zal proberen om ze te beantwoorden. Of stuur me een mailtje. Je kan hem ook altijd bij een consult uitproberen. Er zijn wel veel draagconsulenten waar je draagzakken kunt proberen. En bekijk ook mijn andere filmpjes. Want er zijn zoveel opties.